smelling sweet. Move up the road to the outside of town and the sound of that good gospel beat. Sits a ragged tent where there ain't no trees, and that gospel group telling you and me it's love, brother, love, save brother, love's traveling salvation show. Lock up the babies and grab the old ladies, and everyone goes, 'cause everyone knows brother loves show. Room gets suddenly still, and when you'd almost bet you could hear yourself sweat, he walks in. Eyes black as coal, and when he lifts his face, every ear in the place is on him. Starting soft and slow, like a small earthquake, and when he lets go, half the valley shakes. It's love, brother, love, save brother, love's traveling salvation show. Pack up the babies and grab the old ladies, and everyone goes, 'cause everyone knows that brother loves show. Hallelujah. Brothers, Hallelujah. I said brothers. Hallelujah. Now you got yourself two good hands. Now when your brother is in trouble, you gotta reach out your one hand for him, 'cause that's what it's there for. Now when your heart is in trouble, you gotta reach out your other hand. Reach it out to the man up there, 'cause that's what he's there for. Take my hand in yours, walk with me this day. In my heart I know I will never
fantastisch, schat. Geweldige dag. Ach, het soortje, 44. Ma'am. Wil je niet van je? Ma'am. Het is je feest. Het is je feest, hè, jongens? Oké, maar haast eten. Ik film je echt geweldig. Het is maar getal toch, 44. Wist toch nog dat men 44 was? Ma'am. Wie toch een oud meisje toen? Ik bedoel, grieze jurken, gemakskwam. Ja, kwestie van horen, TT. Ik ben op zijn minst 150. Ja. Wat ik niet zeg. Er wordt nog van alles in Dutsen. Hoezo? Dat is net optimistisch, het is gewoon reëel, thee. Ik zag dus nergens een koorde jurk. Ik heb geen enkele reden om somber te wezen. Het hier en hier wordt gezellig. Ma'am. Ik heb fantastische brunchje ook gedraaid. Ja, had ik dagen bij het waanden wist. Ja. Jurgen, ga toch eens op mijn les. Had die bek toch? Ja, dat zoest dus hier een sjemmet. Hoe wij in muiker zitten. Ja, Leo had een nijpak. Mijn stroomglas thee. Ja, ik had hem lang om letten vier. Hier, uw code stiet er. Ja, bloed er nou oud, Leo. Het ziet dus prima. Ja, nu zit je er zo te prutsen, hè? Ja, nee, ze kent echt heel goed haar. Ja, zeker. Hoezo? Waarom zei ze dat nou? Dat stiet hem juist geweldig. Ma'am. Wacht eens even, Esther zei wat. Maar hebben we nou haast eten? Ik zet even mijn tante thee, hè? Ik heb En honger. bloe even van die tafel af. Ja. Zo is dus hier de sjemmet. Nou, Leo dus, maar zijn pak en zijn stropdas. En nu is Jurg. Ach, thee, het is een echte leerder, hè, Jurg. Heid. Ja, hij zit werkelijk alle dagen te lezen. Heid. Ja, en nu is S. Ach, het wordt als zo'n dame, hè? Ja, wij roemen de slechte toestrutten. Tochten ze dat we zusters winnen, hè, S? Eén keer gebeurd. Justus zei het zelfs. Toen vertel even op tante Hebben we nou thee. haast eten? Dus, Ik dat begreep bedoel je. ik. Dus helemaal niks van, hè, Nee, jurk. 44. Dus maar kijk hoe ze feels en ik feel me fantastisch. Ja, ze best wel leer voor mij thee. Ja, versierde tafels, bergen, cadeautjes. Hoezo? Nee, jongen. Nou, dat zit ik helemaal nergens om. Ik beschroeg gewoon dat ik zocht thee. Jurk, ik begreep het net. Ja, met dat per se op een J of zo? Sinds de crackje. Installeer die loop morgen, steeds hier vannacht voor de door, die inbrekkers. Ik bedoel alleen maar Maar wat dat... valt jij nou te helden dan? Ho, ho. Nee, joh, Maar hij goed voor elkaar. U zult gezond die hinnen. En tel dat dan alle keer eens een bij elkaar op. Nee, ik bedoel er helemaal neer Ja, bij. zei Ik- dat die inbrekers kreeg Joerdel komen. Dat Jesse toch rond zit Nou, rijden op haar scootertjes. Die horen al wieken in elkaar. Ik begreep toch net. Wij ben je gelukkig, ja. Ken ik er wat aan doen? Is verdomme. Leo! Ja. Leo is dwaande bij het installeren van een rolhoek. Is verdomme. Zo. Heid. Nee. Ja, thee. Ik zei toch dat ik zou kleren. Ja, en we zien het niet in een Chester thee. Sorry, ik ben nou opgingen. Ja. Ja, doeg. Dag. Perfect. Het is dat toch geen jeetje vieren, Leo? Wat is er nou? Doe die loeken omheen. Wat zeg je? De hassen toch krijg ik naar onderen kregen. Nou. En? Dan krijg je toch nou ik wel weer omheen. Ik zoek het verband net, Els. God, du bist zo allemachtig onhandig, zeg. Allemachtig. Ik ging je net niet zuster zitten te wachten. Maar hebben we dan nou eten? Er zit een look voor de deur, Leo. Dan moest dat hier zaken veiliger waren. Ik moet dat ze van boeten net naar binnen komen. Dat is ze. Dit is ons om. Ik geef me uit een huis net uit, Leo. Als die nou eens even kalm haast, hè? Uitsteren, hè? Kerst nog net. Ieder dag in het hier. Ervoor zorgen dat het een leuke dag is. Gewoon op mij hier. Een leuke dag. Is dat de volle vrede, Leo? Ik begreep het gewoon even net. Het kan toch net zo moeilijk wezen? Doe die loeken nog heen! Wat? Doe maak eens niet zenuwachtig. Het kan toch moeilijk wezen?
Hey, broeder, hou de kist dit zomaar. Hoe is dat? Nou, jongens, de dij is verprutst dankzij Leo Beun. Maar hebben we dan nou eten? Vergeet het maar! Mijn zanddij wordt het nooit meer wat. Ja, ons harkje nou even. Ik lig hier terug naar het IME verpesten. Goed. Nou. Niet onhol. Hè? We beginnen gewoon weer van voor naar voren. En dan bloes mij die tengels van die rollen al, Leo. Fantastisch. Nee, echt fantastisch, Kat. Geweldige dij. Ach, wat soortje, vriendje. Dat viel je niet van je. Het is je feest. Het is je feest, hè, jongens? Het is je feestje, Thea. Werkelijk. Is toch zo? Ach, de zoete jammer. Ik viel me geweldig. Het is maar een toondag, 44. Wie zou nog dan mem 44 waren? Mem. Wie toch een oud meisje toen? Ik bedoel, grieze jurk en gemakskwam. Ach, de kwestie van Nortie. Het John en mij. Ik ben op zijn minst 150. Wat ik die zit, er wordt nog van alles om dutsen. Dat is net optimistisch geworden, heel thee. De soefstudeerde jammer, de hoe wij in elkaar zitten. Leo had een nieuw pak. Mijn stropdas thee. Ik ga hem lang om laten vieren. Jurg, hadden ze op mijn les. God, die bek toch. Leo, bloed er nou ouw. Het zit dus prima. Ja, nou zit hij Hij- dus onder prutsen, hè? Nee, jongen, hij kent heel goed haar. Waarom zei ze dat nou, Thee? Nee, het is hem geweldig. Mem. Wacht eens even. Esther zei het wat. Ik zit even met mijn tante Thee. Kan we haast eten? We wachten op die, Els. De groetnis van Leo. Dus, dat bedoel ik. Wat soortje, 44. Het is maar kijk hoe ze feels en ik viel me fantastisch. Ze best al leer voor mij thee. Ik bedoel, versierde tafels, bergen, cadeautjes. Hoezo? Nee, dat zit ik helemaal nergens om. Ik beschroef wel een shock thee. Hé, had ik iets... Ja, dat bedoel ik helemaal niet, maar ik... Nee, ik zit alleen nog maar de... Nee, jongen. Wij ben je gelukkig, ja. Ken ik daar wat aan doen? Nee, doe net nee. Maar ik had geen zin om die ellende om te jaren op mijn jeetje. Nou, daar had ik gewoon geen zin om tegen. Moest eens goed luisteren. Ik voel me goed. Ik voel me jong. En wij hebben een fantastische huishouding. Dat is me heel dan het oorwijd. Daar gaan wij dus mij ook aan als een gek voor inzet. Ja, dat denk ik, ja. Een grutpad van die geluk had zo zelfs in de hand. Als zo een beetje beter in best die in hiest. Dan bemoest zelfs beter als ik, Erik hield. Mrs. Luster, dat is helemaal net lullig. Erik hield doet je hem trouwen en die ben weer volle skrammeler als die van mij. Mrs. Luster, ik ben heel tevreden door Jurgen en Esther, maar ze zijn net briljant. Lang zal ze leven, lang zal ze leven. Ja, zei jij toch niks? Hartje, ik moet nou echt ophangen. Ja, ze zong maar voor mij. Ja, jij is toch dat ze krijgt zong? Hartje thee. Er zit een fantastische brunch op tafel en bergen cadeau. Nee, geen ontbijt. Brunch. Ja, weet ik veel, zei jij dat gewoon, Thea? Nou, ik moet nou echt ophangen. Kan je even jongen? Maar we haast eten. Ja, eerst even jongen, hè? Lang zal ze leven, lang zal ze Dat is jongen nou voor mij. Ik moet nou echt ophangen. In de Gloria in de... Ze komen hoor, jongens! Ja. Ik moet nou echt ophangen. Ja, doeg! En ze leven hoog, ze leven hoog, ze leven hoog, ze
leven hoog. Ja, Ik hoog. zei hong maar op. Ze had toch al lang opgehangen. Wat had ze het in mijn leven? Hè? Die ken ik gewoon net had dat het ergens ooit wel leuk is. Ik hou honger, man. Proficiat. Gewoon net haar. Ze kennen het gewoon net. Hé, machine, Jurg. Ze had me net iets lokwees geloof ik. Wachtje, Esther. Eerst een paar. Tot nog het had. Ze had Els. me net iets lokwees. Nou, ik mijn hoopje, hè, dat wij net zou worden. Je inlipje in nog. Pak nou het, Dat is wel zo belangrijk. Maar ja, dat snapt zij net, hè. Daarom ging het ik mis, mijn Omke Erik. Zo even, Jurg. En die ken heel wat haar, Omke Erik. Om Erik is een sloegen sekje. Onzin. Je moet je nog niet kijken op Omke Erik. Hè, Es? Maar ja, net Ian haalt het uit, hè, op de lange buur. Zo'n vrouw, dat is toch werkelijk... Dat is toch zo, Leo? Zo'n vrouw, dat is toch werkelijk weer? Nou, iedereen rent daarbij bij. Dat is gewoon logisch. Dat is... Snoer. Oh, een camera. Hé, zucht, Jurg. Ja. Een videocamera. Nou, ze hoeft mij net met te bellen en dat ik niet zo ze krijgt. Hé, uitzendkwaliteit, Ik heb hè? geen idee wat ik haar misdien ha. Ja, ik zo niks, hè? Er moet ergens een gebruiksaanwijzing bij zitten. Oh, ja. Maar hebben we dan nou iets, hè? Hé, watje, Esther. Eerst even de camera in orde, meidje. Oudloe, Esther. Sorry. Nou kom ik er dus aan ze in en dan toch of kom ik knap naar je onder de tafel. Lees nou eerst even de gebruiksaanwijzing. Ik zocht toch dat er een dot. Verdorie. Nou, dan kom ik er dus in en dan jongen je hem voor mij. Al weg? Ja, voor de video. Hier. Ik dit de godverdorie net achterlijk. Kom wel dan. Is net neer, Els. Is een geavanceerd Hij is niet apparaat. door, jongens. Hé, Jurg, wat tost Ja, het begin zus met kosten? de jongen, hè? Lang zal ze leven. Lang zal ze leven, lang zal ze Jurgen. leven in de... Ja, ik kan je net zo vol nog dan, ja? In de Hey, Jurg, glorie. doe nou even, jongen. Ja, verder met alles hier altijd. In de Alles hier altijd, alles hier Ja, altijd. alles hier altijd, ja. Hey, Echt. Jurg. Doe dan van jou, ja. Hoera! Jurg, Piepen de piep. hoera! Ja, ik zou hier alleen maar zwart. Wij moeten het wel opnemen. Ja, ik zocht toch niks meer? Dat ken net. Is dat ding nou al stikken? Dat ding, Els, is een rotte kloetjoere videocamera. Nou en? Die kent dus net stikken. Zit ik garage op, Leo? Het is verdomme uitstuurkwaliteit. Nou, wat moet ik daar nou mee? Je, het staat zelfs in de gebruiksaanwijzing. God, Leo. Wat staat daar? Uitzendkwaliteit. Nou, Nou. ik zal me hier in een hoekje zetten litten. God, jezus. Als zoek dat ding van het lijmste hoekje. Als zoek je ook om mijn ding dat voor een prikje op mijn kop tikken ha. Wat staat er? Correct. Kennen staat er. Nou, ik denk gewoon... Kennen staat er. Het is gewoon de accu. Precies. Ja, of het is de accu net, hè? Wacht even. Zo'n ding moet er toch langer dwalen dan 4 minuten? Zijn accu erin leeg, hè? Dat is normaal. Dat is toch algemeen bekend, Els? Nou, en waarom doggen ze daar dan niet aan? Hè? Als het leven zo eenvoudig wie. Moesten ze goed luisteren, hè? Als iets het net doet, maar ze ervoor zorgen dat er het wel doet. Zo typisch, hè? Dat is nou zo typisch, hè, Els? Zo'n ding, die moet je gewoon... Dat Dat is is... iets stopcontact. Hij laat zo weer op je. Weet ik toch, Jurg. En waarom haast dat dan net die? Hij zit nog in de dozen. Dan helst u uit de dozen. Ik hel je toch net. Ik ken toch net. God allemachtig, Leo. De kerst toch op die vingers nijrekken, dat ik voetendalers die pruntsje opnemen wil. Maar... Hoe moet ik nou... Wat... Het is mijn jeetje, Leo. Nou, jongens. Wij zitten hier zo omdat hij het te dom weer om de camera op te laden. En hoe lang moet dat duren? Neem maar vast een broodje. Ja, dat dacht ik net. Zo makkelijk is dat net.
Wij wachten hier krek zo lang, om de camera opladen is. Ik klap zo wat uit elkaar. Dan moest bij die heid wezen, Scotsje. Heid. Mem. Nou. Ik heb mij wel wat. Dat dacht ik net, Jurgen. Hoe denkst du? Ik had die was. Leo! Jurg, jongen, laten we nou even watje. Ik was... Domme Jurg. Stop! Oké. Prima. Dit om de hand. Dan beginnen we nou gewoon bij van voren af. Ma'am. Als ik erin kom, dan hebben we een leuke en gezellige dag. Els. Dan hebben wij een leuk, gezellige en vooral net compliceerde dag. Als zo dit net compliceren is, hè. Dus... Dit hebt er nog niet bij. Vies begruttelijk. Wat bedoelst? Nou ja, begruttelijk. Zielig. Maar zo al. Hij is niet al om, jongens, hè? Hé, godver. Ja, wij. We zitten midden in die brunch. Ik ken ook geen tijd. Esther en Jurgen zitten hier op tafel. Ken het al, Leo? Momentje nog, Els. Harkje, Els kan er welk stuit in komen. Ik zit je met die naaie camera. Ik bel je die letter nog op. Ik zis toch dat ik die waarom bel je? Momentje nog, Els. Oké, jongens. Waar weet je dat? Hier van de zaak. Hoe weet hij dat wij een brunch hadden? Omdat ik dat verteld had. Oké, Els. Dat had nog maar nodig hier. Hé, ik hoe dat je dan net alles uit te lezen. Wow. Proost! Op! Nee. Nou is het dus gewoon te let. Ik ken nog één waarom. Alsjeblieft, ik ken nog één waarom. Dienst u dit nou mijn zin, Leo? Ik moest nog even wat instellen. Het spijt me. Nou dienst dit gewoon mijn zin! Els, godver. Hefverdomme. Wat is er? Zo stilte, hé. Het is toch net normaal? Wat spook je die beiden eruit? Ik kom er dadelijk wel weer rond. Maar hier krijgt dan de telefoon maar wat te nemen. Hier van de zaak. Ja, maar ze praat zo net hier van de zaak. Nou en? Ja, wat is er nou aan de hand, is? Nachtenlang, hè, zitten ze aan tafel. Uren zitten ze te fluisteren. Als zou ik dat net weten? Ja, of hij denkt maar heen en weer. En zij stiet er de eerste heel voor terug. Als zou ik dat net Maar weten? dat is toch net normaal, is? Hoe dijs dat elke keer nog is er niks aan de hand en nachts dan sliept er net hier. Daar is ik niks aan. Onzin, is. Je wil je spultje spelen, ja? Dat is toch krek niet te Ik goed. ben last. Dat is dat ik zeer. gewoon. Ja? Oké, Ja, ken je het al? oké, Els. Proost! Op mij! Op daar, Els. Op die, Els. Zo'n banner Ach, zegt toch Els? jongens. Zoek mijn beste vriendin is. Had hij het wel, toch? Wat een fantastische brunch. Ik had zo verschrikkelijk mijn best op dingen. Het zag er geweldig uit, Els. Nou, dat mag ik wel, want ik heb echt de score op mijn
Haast alles aan wel, Leo? Let me nou gewoon even zelf, hè? Ja, ik denk echt als een tikkeltje dichterbij moest. Test ik gewoon inzoomen, hè? Hey, durf je hem nou gewoon even als we het net filmen, ja? Wat is het nou, Scott? Ik wil er net op. Dat is toch leuk? De kerst let er al niet bij zitten. Ik wil geen bijna. Nou, waarom net, schatje? Ik wil geen man worden. Nou, waarom zei ze dat nou, hè? Ach, jongens. Ik ben zo grutsk op huis. We hebben zo'n fantastische huishouding. Hè? Gelukkig ben je net zoals tante Thea. Waarom zei ze dat nou? Dan kan ik de bal straks niet meer aan tante Thea zitten. Hij moest ik een beetje van standpunt variëren, hè? Anders werd ik zo vervelend. Jurg, jongen, het is de bedoeling dat het een beetje spontaan gaat, hè? Ja, krijg ze alles er nog wel op, jong. Els, Ja, wat is er nou? durf nou gewoon even als we het net filmen. Ja, als zo de hield iets Jimmy praast. Oké. Allerheerlijkste Els, hè? Echt. Goh. Nou, hou maar op. Ik zei hou maar op. Wij zouden nou ook zo'n vaster cameraman in Chins moeten nemen, hè? En dan alles live uitsturen. Zodat de hele verhaal kan zien hoe fijn wij het hier hebben. Het is ook het les uitzendkwaliteit, hè? Zo vlog de meesten van ons leren kennen. Wat is er nou? Gedraag die alsjeblieft normaal, Jurgen. Daar is het voor werken, jongen. De kind toch heel dan net al. Wie denkt dat het hier allemaal maar gratis is? Oh, Leo. Wie denkt dat het hier allemaal maar vanzelf Dat gaat? denkt er heel dan net. Ja, Zus nou! De zus toch goed het erbij zocht. ik kan nooit wie net al geheel kan zien, hè? Hij provoceert hij, Leo. Jurgen! Verdomme, Jurg! Hij weet best dat ik geen zie is les. Ja, dat denkt zeker dat het allemaal maar gratis is, of net, hè? Ik zeg een grutreerplak. Daar! Achter die op de hand! Dan wist ik door zijn berg dan net op een kost jaaien. Ik heb hier toch niet op de kast Ja, staan. net gewoon een keer gezellig, gewoon met z'n allen hier lekker aan tafel Hé, zitten. dan ben je nog altijd treien die het wel leuk hebben. Leo? Leo? Ik wil er net op, man. Ach, lieve, dat is toch leuk, hè? Nee, is helemaal niet leuk. Nou, Nee. doe maar, schatje. Ach, doe eet het nou lekker Ik op. wil geen cheese. Ach, doe nou, dat is toch leuk. Waarvoor nog gewoon op de video? Ik wil er net op, hij. Nee, dan alles. Denkst die het net hier nou? Wat bedoelt je, Jurg? Nou, als het reden lamp kunnen brandt. Ik weet niet Net van... mijn weer. Ik weet niet van Leerland. Ik druk toch gewoon de hele tijd op on. Hij provoceert het, hè, Leo. Ja, dat stond er dus al aan. Dat is het uitdrukt, hè? Dat is nou een gewoon volgehouden waar in uitzendkwaliteit. Ik dacht dat zo de gebruiksaanwijzing lezen is. Had je hem je toch alles beter weten? De kerst dan wel lezen, Leo. Ja, Leo, de kerst toch wel lezen, hè? Dan moet een oma filmen. Die man is gewoon oer op de dom voor. Oh ja. Ja, dat is toch Ja, zo, als jongen? lees je er, Els. Echt. Dat wil je net ook. Verdorie. Nou, hij hem overal al aan zitten. En er shot niemand meer hoe ik mijn best inhoud op die brunch. Ik heb die tafel zo weer in orde.
geloven. Die dronken Erik trouwen met, nee, dan wie dit ik net gebeurd. Jurg, jongen. Het krijgt toch nooit meer goed, sa? Wees let me nou even. Nou. Just heid, zo stiet er dus aan, hè? Is nou correct aan het wandelen? Allemachtig. En dan zongen we nou in op de wereld die els beumen je. Hou op, Jurgen. Elke porie, elk poekeltje. Oh, waarachtig, ik nog een snor, hè? Jurgen! Toen joggen famke hier, wat een straatritme op mijn mem ligt. Liek je net op mem? Wat is daar nou zo erg aan? Met dat ben gebeuren. Wat lijst je, Els, hè? Dat ben gebeuren, lette Jurgen. Maar, Esther Beumen, begrijp het koor dat er net zo blieb is, maar zo'n vleur. Hou op, Jurgen. Of, als je meid zegt, Jost. Ja, ik neem maar wat. Wat is er nou, jongen? Wat giet er nou dan? Trol je in, zat me vreden. Weet het net. Nou ja, kom op, Esther Beumer. Een beetje een idioot is het wel, toch? Houd op je heid zo bespottelijk te meidje. Oh ja, dat doet er iemand wel zelfs, ja. Is het echt gelijk, Els, ja? Die man is echt oerrot te dom voor. Hij kent het niet ontwan, Jurgen. Is dat zo? Hij moet toch van mem? Wat een onzin.
Die man is vol zwijnvrij. En hoe denkt Leo Beumer er zelfs hoe dan? Als hij wekker wordt, nest een snurk in de els. Ik snurk hier dan net. En dan hij denkt hoe ze aan die is joert. Vindt hem dan zelfs net een beetje een zoer. Waar hast het nou? Hoe Leo Beumer. Ik ben Leo Beum. Nou, dat is ik toevallig. Gaan we niet eens Leo Beumer live in dit sturen. Ik snap net wat deze Maar grappen als zijn. Leo Beumer zijn, wat vies toch van dit alles hier? Wat valt er nou van te zien? Nou ja, van deze hele tas dan. Van die brunch die iedere keer op moet. Van die film die er hoe dan ik komen moet. We bezieken iedere keer gewoon mij elkaar het beste van de meid zien. Precies. Oh, ik vind me triest. Wat nou is? Net waar. Wat is toch zo? Hoe vaak wil ik opnieuw beginnen? Hoe vaak we die film ik opnemen? Het is een kutje in de bloed. Hou op, Jurgen. Wat trolleitje, Else? Zo maar Nog een uur. zet niemand wat aan. Leo? Jurg, jongen. Men moet toch een opname. Net zo, Jurgen. Maar zo ben we, Els. Dat is net weer. Nou ja, dit is uw zushouding. Net weer. Net zo lullig, Els. Hé. Ik ben wel die man. Dat is voor die man, jongen, hè? Nou hè? Ik ben voor die heid, hè? Ja, zo ik dat met niet, hè. Nee! Onthoud dat nou maar eens goed. Het was dan net onthouden. Nee, Els. Hè? Nou, doe je. Als het maar ding vernieuwd is. Ja, het ging niet alleen maar om de wier hier. Het is maar kijk hoe die sjammels. Nou, ik zie hier een vrouw van 44, rimpels, slappe borst. En ik nog een dikke kont. Dat is net weer. Hij kan wat ik zo wel zeg. Leo. Nee, ze dachten dat wij zusters zijn. Leo. Oh, jongens. Doe, jongens. Doe. Hey. Hey. Ik ken hem. Dat is toch net prachtig opname, Els. Jij ziet er prima op. Oh. Els. Is toch prachtig, hé? Ja, en hij is nog net geïst. Hè? Hij is me wel verstaan. Jurg, jongen. Ja, net iemand zei dat hij nog naar de keuken moet, hè? Wacht eens, maar dat is net als zelf, hè? Dan zoek je lekker zitten, broer. Dat kan je toch helemaal niet weten? Weet je dat ik dat was, hoor? Jurg, jongen. Ja, hij, kom op. Kom maar zitten. Ja, neem nog een broodje. Ik zal nog. Heid. Ik weet het net, jongens. Ja, als het nog iets kan vieren wel verjet, hè? Wil net zo bespattelen. Jurg, jongen. Hij moet gewoon gaan. Ik ben net zo even om. Nou, dat dacht ik net. Praten we dadelijk verder, hè? Dat is wel helemaal, Ja, hè? Jurg. Wat is er? Je moet slikken goed kiezen, hè? Ja, dat krijgt goed toen hij toch? Dus zei eens maar wat. Is dat zo? Wat is er nou? Waarom moest hij zo nodig naar die keukentassen krijgen? Ons had ze nooit meer op van gaan. Hoe wist u dat zeker? Dat wist de krek zo goed. Ja, maar we draaien hier roentjes, eens. Er zei ook niemand op wat hij altijd hier doet. Dan giet het maar terug en terug en terug. Snapt hij net, Jurgen? Nou, hoor op. Just wel. Doe net zo flauw. Weet wel zeker hoe het je werkt. Snap het net. Nee, natuurlijk snapt ze het net. Wat moeten we dan doen, We Jurgen? moeten ze stoppen, Lees. Dus wij het naar doch gedacht naar die in.
Let dan op. Eventjes. Doe ik, Jurg. Hark even. Ik had dus gekregen. Even met je man praten, hè? Waarom fluistert hij zacht? Eventjes, S. Ik had dus gekregen. Even met je man praten, hè? Niet onder de hand verder. Ik ga maar even zitten. Hè? Jurg, Harkje. Ik had dus direct even met je man praten. En het liep het u dus beter. Ja, het liep het u dus beter dat we weer even helemaal opnieuw beginnen. Oh, net zo raar. Ik toch net raar. We beginnen gewoon nog een keer van voor naar aan. Maar je skinnenlaai. We maken er een gezellige, fleurige en vooral net complicaire dag van. Hè? Dat klinkt het misschien een beetje gek. Wel nee. Nee, hè? Zoals dat ze begrijpen, Els. Ik begrijp precies wat je in bedoelt, hè? Snap je, Els? We bezieken de mijnbekoor door het beste van de meidje. We maken er een gezellige, fleurige en vooral net. Snap je, Els? Misschien is dan even de video, hè? Heel goed. Heel goed. Proost, jongens. Jurg, S. Proost, ma'am. Op mij. Proost, ma'am. Ma'am? Geweldige brunch. Vies dan maar nog aantrekkelijk. Heel. Wat is dat nou weer voor vraag? Ik wil gewoon weten of ze mij nog aantrekkelijk vies. Alleen maar omdat Oh, Jurgen... ik zei nee, hè? Oh, die stil. Moet ik dit opnemen? Ik ben 44, Leo. Ik wil net weer erbij bij binnen. Die binnen wel wat went. Ik vind die altijd nog heel aantrekkelijk. Els, Dit loog je dan net, hè? houd je stil dan. Ik zei nee, hè? Leo! Zit het erop, hoor. Ik zei heel en dan nee. Zit het erop, hoor, Jurg. Zit het toch. Hoe geweldig die brunch eruit zat. Ik lip je, Leo. Ik lip je. Eventjes. Feels dit? Feels dit? Dit doe ik, Leo. Dit doe ik. Pas op, maar dat domme knies. Ik ken er niks aan. Mijn god. Wat is dat voor man, Leo? Wat is dit voor man, jongen? Het is toch wel weer.
Ik ga een verschrikkelijk behoefte aan frisse lucht. Rondom je heen. Dit is net... Waarom bellen ze dan weer hier niet? Zoek maar eens op hoor, Davy. Ik ken hem weer ophouden. Help me. Nog vullen. Auw, het is zo hoer. Zeker weten? Ja, bedankt. Graag hier, hè? Jurg. Ja, wat? Als die kracht één keer in mijn arm zit, dan moet hij er gewoon uit. Heel in de 40, dan borrelt het tot omheen en dan in hier. Jurgen. Ja, wat de just hoe graag ze uit elkaar spatten willen. Ik help ze alleen een beetje. Jurgen. Alles schiet je stikkenhuis. Stel dat ik opval. Zelfs de plant naar het je net uit. Wist hoe dat komt? Weet het net. Je liep hier met 2 vampiers. Die ben pas bleed als alles om me heen krijgt ze eerst als zichzelf. Veelst? Die hand krijgt liek. Veelst? Jurgen. Wat moet ik doen, Jurgen? Ja, één dicht en dan veelst het vanzelf. Dadelijk komen ze erin. Nou en? Ik ken het een die dit docht. Nee, omdat het nergens liek is als jaren. Ik weet het net. Ja, dan moest het alleen maar uit zieken, ja? Wat zils nou? Ik gebeurt. Even kalm, hè? Als man onder elkaar. Als man onder elkaar. Ja, met mij. Ik ben nog Duits. Nee, alleen nog ja. Oh, gewoon in de kamer. Nee. Van die bruns komt me neer op de hespel. Ja, Els is slimmer dan ooit. Voor sla je het erop draait. Ja, zodra ik ken. Ik ken toch nog net zo put. Zoals het nou is. Ik ken het toch net alleen nog met de bijlitten. Ga nou nog even geduld. Ja, dat weet ik wel. Maar ga nou nog even geduld. Er komt hier onnood. Ik moet opbrengen. Ja, ik van die. Maar ik moet nou echt. Jezus, grimmen. Ik schrik me helemaal. Hoe lang is dat er al? Ik moest alles opnemen, dat had zelfs zijn. Ach, Bensje, dan hoeft dit toch net op te Waarom nemen? ziet hij te goen secret? Ziet ik de koe om secret? Vindt hij het net meer leuk hier? Ik vind je kijkt oh zo leuk.
We hebben toch een gezellige brunch aan mij elkaar. Sis, Jen, had mij mijn Jurgen dadelijk onder binnen. Jurgen zei dat je hem alle nachten wekken bloedt. Wat een onzin. Jurgen zei dat je hem spoeken binnen. Jurgen zei maar wat. Maar Jurgen zei dat je hem... Die jongen moet hem gewoon een keer stil houden. Je moet er gewoon alle keer een keer. Het moet je gewoon een keer... Hark je even. Het neert aan de hand. We moeten dus gewoon neer van die jongen oorloeken. Die zit in een soort met van fase. Hoe heet zo'n fase ik weer? Hé, S. Kom dan hier eens even van. Nee, Wat haast nou toch? hij zocht er raar uit. Ik zie er helemaal niet raar uit. Wol. Zo. Beter. Toch? Hé, Famke, kom nou hier eens even. Ik erbij. We moesten eens even. Maar wie dat onder de telefoon? We moesten net zo druk, meidje. Kom nou hier eens even. Hé. Doe het serieusje. Wat haast nou toch? Het is correct of hij dat hier onder het is. Maar ik ben er toch gewoon vol, S. Hier. Dit ben ik toch? De zuster toch? Het is correct of een oor dat zei. Wat zei het? Dat. Maar ik zeg dit toch gewoon zelf? Dit is ik. Ik ben gewoon helemaal mis... Hé, wat is gewoon gebeurd? Doe net Hey, zo raar. Ai, stil nou, Famke. los. Let op, hé, Stil nou, los, Famke. Leo! Hij wil heel dat ik bij hem kom, maar dat wil ik net. Hij wil heel die... Als Famkes ouder worden, ontstiet er op een stuit nog een keer een bepaalde spanning tussen haar en haar huid. Dat is heel normaal. Maar als hij er net op een verwoekste manier mee omging kan, dan is Thomas Wargie dat verwoekste wist. Toen denk je toch verdomd. Just, het enige dat helpt, hè, wat leert. Esther! En nou stier een keer uit, verdomme. Ik meen het, hè? Hè? Nou, hel je door die jongen nou maar op, die had hem opsluiten in de badkamer. Wacht je nou eens even. Ik liet mijn jitje net meer verpesten. Hel je die jongen! Wat moet ik dan? Dat is een kerel, Leo. Sla die er toch in, hè? Du denkt dat het heel wat mij maakt, hè? Weet het net. Dit is nog maar het begin. Het wordt alleen nog maar slimmer. Nou net beginnen te janken, Esther. Als Ian bekruttelijk is, dan ben ik dat. Du hast nog een heel leven voor die. Sjoch me aan. Ik ben krekt als doof. Toen ik hem kennen leerde. Omtrent krekt als doof. Die man had me helemaal sloopt. In 15 jaar na op meisje van me maken. En wist hoe dat komt? Omdat ik te slap weer. Ik wil leven... Niet leven net, Esther. Dit is het leven. Wen er maar om. Voordat ze het wist, beschrijft als ik. Dat liefst. Nou, ze is zelf te gewoon, hè? Denk dat ik net gold heb? Natuurlijk heb ik gold. Ik heb mezelf ontsjocht gold. Rimpels in het gezicht, gries hier, mijn hele lichaam slap gold. Hier, dit ga ik er aan oorhouden. Hier, al het vlees. Hier. Ophouden maar ik jank, verdomme. Precies wat ze willen. Dat is die zelf slap gold, zodat ze hem in verliezen kist.
Hartje bentje. Doe is het weer. Zacht van boeten, maar spieker het van bin. Die een brandende peuk op de jerm uitdrukken let. Auw! Die je bloed onder de nagels wijdtreiteren litten. En maar vreugelijk trooglimmetje. Striel je het. Op die alleraardigste manier trooglimpje. Zolang het mooi is, bloest de baas van ke. Hier, al droeg je die tren. Voordat ze bij die naar binnen dralen. Ziek Helje. Met het bloed door je lichaam stromen. Dat had die jong. En nou nog leidje. Zo is het goed, Bentje. Zo is het goed, Bentje. Wat is er nou? Je bent toch net bang voor een telefoon? Just wat als het kerst. Waar krijg ik weer bellen? Waar ben je? Dat weet ik net. Leo Beumer heeft niet gezicht weer bellen. Maar waar? Dat moet er net sissen. Ja, weet iedereen het hoe dan? Ik heb een gedeeld opname. Waar wie het? Ja, wat deze? Ik weet het net. Jurgen. Ja. Met mij. Hartje, Els is finaal Droslijn. Die giet zo met de band naar Bosta. Ik ga hier alles regelen. Houd me dadelijks maar op. Ik ben nog gauw op in, lieverd. Maar met die wijers, voordat we die hele zaak op de kop krijgen. Ik had toch zijn dat zo die lampen mij een kielbout verzetten moest. Die en Els. Ik snap werkelijk net. Alles was zo hier in elkaar zest, valt lieke het weer uit elkaar. Waarom is er zo nou altijd bereikbaar wezen? Ik heb hem al uitdrukt. Wat zou hij nou jongen bellen? Ik zit toch dat ik hem al uitdrukt heb? Waarom was ze net praten? Wat was nou heel die praten? Ja, er is wat, dat viel ik. Ik wil gewoon een leuke dag. Dat we de maal kan een leuke dag van meidje. Ik hel Jurgen op. Waarom was nou weer fut? Wat bedoelst? Ja, dat was toch fut nou? Dat bedoelst nou? Ik bedoel... Wat bedoelst nou? Wist je alle vragen, maar een vraag beantwoord je? Waar was die in godsnaam heen, Het Els? godverdomme... Jezus, Leo, dat is ijskoud. Ik heb wat verlet van eten, denk ik.
Soms, hè, wordt hij gewoon te vol. Te vol indrukken, te vol energie. Ze is vol van binnen. Ik kan er niet meer bij. Nou, dat weer, de dag, ik samen met mijn zusje 4 dagen door het huis uitgooien. Ja. Het weer een bouwval waar we wennen, hè. Het stuk werkvoer van de murren nou. Als die hier laat hij het gruis uit hier slaan. En nachts stonden de knieën dwars door de murren heen. Zou eerst een koer te wezen, hè. Ja, de kerst op krijgt zich ook buiten sliepen. Onder een bregen, met daklezerscentrum. Een bankje in het park, in de zomer. Ja, kijk mijn sigaretten kocht. Vaat wat tieren maar open te beginnen. Ja, als je die hele dag om en heen, heb je verlet van het eerst, hè. Kop koffie, sigaret, jongs een glas bier. Dat zijn de dingen die dan tellen. En een wier, hè. Hé, geen vrouwen mij te weinig. Gewoon even een wier voor zo nou en dan. Want voor u geen huishouding. Want wij konden daar net zo goed mee omgaan. Die zusje en ik. Ik vond het grijs in Nederland. Net als sis en koud. Miesel was het altijd. Jas wiet, hier in Toeven bij het gezichtdeel, streelt je wetter in de nekken, kan de grill moeten leer. Jij is altijd koude grillen in Nederland. Daarom ben wij naar Frankrijk ging, mijn broer en ik. Als je gewoon terugrenst, komt ze vanzelf. Altijd in zuidelijke richting. Elke dag een stukje. En dan ineens, just de Middellandse Zee in de vierten. Groente en fruit groeit er in de berm. Waskers in de zee. Hele dag wat aan het strand. En na een week of wat is bruin. Ik liet me hier ik groeien. En Jurgen liet zijn bed staan. Het zeggen het uit, maar de weekend hazes die is nog weer omkomen. Steen er ik oren lege boeren plaatsen, hè? Hazen op vakantie, zo vaak jong. Timmers er een dak op, arkliens bij de boer. Je bent van Guinean, hè, die huizen. Guinean had er wat om, zo'n spookhuis. Ze doren er net eens langs nachts. Die binnen blij dat er ik wel lach brandt. Dus shit voor haar ik weer klandiesje. Dan moet je hem net vergeten. Wat stelt dit voor? Ik mag niet zitten. Waar ben je van door? Ik mag Wij niet zien je net zitten. aan, ja. Waar ben je mij dwaande? Ik zit niks. Wat moest er in godsnaam met al die fotoalbums? Ik mag niet zitten. Jezus, die ben haar €4000 bij aan. Hoe kom je erom? Ja, wat denkst? Jurgen! Heb een vreun voor u sparen. Wat voor vreun. Een soort sponsor. Had die sponsor ik een naam, Jurgen? Denk dat de lauwer onbekend bloed. We ben die band in godsnaam aan mij dwaande. Bloed van jou, ja? Jezus! Hoe kan dat nou? Ah! Esther! Nee hoor! Esther! Denk dat ze dat voorstelt, hè? That girl thinks she's 16. Wat dacht dat? Ik ben hier de baas! Heel snel! Stel die dan hoor je! Daar zit neer! Ik zit hier nog niet van mijn landen! Probeer haar de best, Leo! Dat kan je vragen, hè? Hoe was dat mis door dat munt? Hij stoort dat vrouw gewoon, Jurg! Wist er niet van. Du bist niet! Ik roek het toch? Alles wat du wist, hast du boekjes. Zolang ze nog nooit een vrouw gehad heeft, jongen. Zolang ben ik de baas. Ik
meisjes. Net samen dus jild in de buzen stekken. Zolang wij net weten van wat het jild is het van u. Ja, dat hield is gewoon van hem, ja. Ik had het zien bureau. Het is gewoon van hem. Nou en, Jurg? Nou en? Wat was er met zoveel jild? Hoe bedoelst? Wat wist u er mij van doel? Dit hier, hè, is een sluf van vrijheid, Els. Dat is goed zo, jongen. Je mij kerst ontkomen. Dat is een idioot. Harkie, jongens. Ik moet eruit. Ik hier het net zo vol. Je moet het goed begrijpen. Ik zeg uit naar die fijne brunch. Ik voel dat we voor ons zijn komen op een gezellige middag. De laatste middag die de kippen Jimmy in dit huis binnen. Doe woest op mijn jeetje. Het wie een aaskier, Els. Voor mij wie dit een aaskier. Harkie, jongens. Ik moet eruit. Snap je hem wat ik bedoel? Ik kan je net meer mezelf wijzen. Ik wil je constant bekritiseren. Ik trok hem. En je maakt gelijk, hè? Je maakt het gelijk. Het is een slappe sek. De Leo Beumer die je hem kennen. Ik begreep heel goed dat in dit mij naar Adriaan. Dat niemand ooit op zijn flauwe grapjes lakert. Dat er net om hondjes zijn is in een korte broek. Dat er alle jaren met een bespottelijke zinnenbril kepert. Maar je weet net wat hij is. Leo Beumer. Zat je man destijds bij mij achter op de fiets zit, mij stevig vasthoudt. Dat is jong. Hoe het door de polder fietsen. Het was op zijn locht, hè? Hoe het vermaal naar de camping gingen. Spanje, Frankrijk, Griekenland. Hoe het vermaal kan de tent opzetten kon. Als soms oren omstumper in eerst. Maar wij gingen de hele zaak in een omschoe van elkaar. En ik nog een heel ingewikkelde bungalowtent, hè? Maar elke keer wist precies wat ik waar moest. Ik wist een grutskopje in, jongens. En oorzoon krijgt lieke goed. Dat is uw heid. Ze zeggen door de hele camping aan. Ze zijn elke keer in de zinkomst. 10 man is uw heid. Ik smeet hem. Mijn lucht met een oude zee. 4 meter. Kuilde ik hem door de lucht. En hier maar al ik. Dat. Wie Leo Beumer, jongens. Snap je hem wat ik bedoel? Achter de barbecue. De geestige taspraten. Hoe zou het willen gaan, maar die man? Je mem krijgt lekker goed. We hebben wat aanraking in het begin. Midden in de nacht. Zal nu dat de bjorn op de vlier begon te stampen. Oh God. We hebben altijd vreun op zitten doen. Kratje bier op het balkon. Fles naar rosé in de koelkast. Snap je wat ik bedoel, jongens? Ik bedoel... Het had nooit de bedoeling geweest... om hier... uiteindelijk zo... Ik bedoel... Ik ben de echte Leo Beumer net.
Leo Beumer. Wie zit je? Ergens, vriend van Ben. Ik viel hem zitten. Hier in de vjetten. Je kan ik nooit meer worden wat ik wil. Je bent een crisis worden, stoffig. Snap je hem? Dat ik sparen ha om voor te gaan? Snap je hem dat het beter is voor elke een? Snap je wat ik bedoel? Ik had hier nog ren. Es, wist het nog? We wisten omtrent stikken in de capuchon van die striepzak. Papier krijg op tijd. Dat wist toch nog eens? Hè? Hartje, jongens. Mem ging een skofje vlot. Je moet net treurig wezen. Het had echt niet maar je te krijgen. Maar mem kan de laatste tijd net meer zo goed, maar hij doet wij. Het ben ik geen peuters meer, Els. Want hij had een relatie met tante Thea. Els! Ik ben net achterlijk, Leo. Hij had een relatie met tante Thea en wilde er met mem net toe praten. En nou is mem daar een beetje wurg van worden. En met mem uitreisten. Ergens in de bosje. Maar mij alle keer oren mem en dit krijgt ze lieke wurg binnen als mem. En als ik dan weer weer opkom, dan jouwen wij een feestje. Mijn ballon naar limonade. Waarom makkers toch altijd alles zo onnodig ingewikkeld? Limonade, dat zeiden ze toch altijd jurgen. Toen ze nog zo liet spelen. Maar ik nog een glasje limonade. Ik moet nou echt vet, jongens. Speel. Dan is de band toch hier net alleen nog vol? Dan neemt ze toch maar. Hè? Zien ze tenij gewoon mem, geen tante Thea. Verhoren te verder niet. Dag, schatjes. Waar komt er nou, Joet? God, jongens, ik schuld een... Moest nou een shit, dit kent toch net? Help even. Hallo? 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 Esther, ben je net naar het bos? Thea? Ik dacht dat zo net komen koers, Joet. Leo zei dat je naar het bos ging. Is Leo daar? Hallo Thea. Leuk. We zitten midden in die eetje thee. Kom even boven. Toen zei ze dat ik die ophelling koe. Harkje thee. Harkje. Jezus, Leo. Jezus, Leo, wat gênant. Jou neer, Thea. Nou neemt het maar mij. Hij is al onderwijs. Hartje, Els. Liet mij er even in. Liet eens even praten. Echt, Thea. Geen enkel probleem. Maar wie een krijgt op een mutsje. Hé, jongens? Hij is uit hemzelf naar mijn tak komen. Ik had hem niet verdiend. Els, echt weer. Echt, Thea. Geen probleem. Doe niks dan bij mij. Of doe Loeks Jerry. Dat ken ik. Ik ga mijn kop erop pakt. Dus zes doe het maar. Ik wil net dat tante Thea hier komt wenjen. Nou, dat ging dus net terug. Nou, Leo. Je bent op die wachten. Ik wil net dat hij het vergeet. Ik kan misschien beter een oren keer komen. Ik bel je die nog altijd. Doe bloesje. Els. Ik wacht je nog een minuut, Leo. Ik wil net dat hij het vergeet. Kerst nou een keer net alles maar, Esther. Ik wil net dat het vergeet. Kom op, Es. Vet, Thea.
Er komt een loek naar onderen. Zo'n loek. En nog eens tje gewoon een keer uit. Verdomme. Ga dan niet fut, man. Het ding gewoon een keer uit. Leo! Jep, kom op. Jurk! Dan moet je gewoon... Hé, jou hier die sleutel. We zullen weer helpen, Jurk! Leo! Ik ken je toch net weten, hé. Ja, hij komt dadelijk. Bemoeit niet met mij. Nog een hele minuut, Leo. Verdomme. Wat is er nou voor man? Dat had er neer maar te Ik krijgen. ben heel lang ging je naar Dijven hier. Dat kerst toch helemaal net weten. Het is altijd al een slappe zeik geweest. En die Leo Beumer, die is toch die zelf iets in kan brengen? En die had ik nooit kent, ja? Die had nooit bestieren. Het is toch helemaal niet de Joodwitten. Het Els. Hoe langer dit duurt, hoe groter de kans dat dit voor haar een traumatische ondervinding wordt. Dus meer helpen, Jurk! Hij met je wijs. Dat wist toch, dat viel dan alles. Hij met je gewoon wijs. Dat mag is net waar, Jurk. Dat is een heel lippen. Ach, mijn lip mis net, ja? Godverdomme, Jurk. Elke foto met hetzelfde gesticht. Het is een beetje stond te leidje. 23. Ja, hij komt dadelijk. 24. Godverdomme. Meer bij de meisje. 18. Hij komt dadelijk, tante Thea. 19. nou. Jochen. Hij komt er echt zo, tante Thea. Wacht je nog heel even. 4. 3. 2. Wacht je alsjeblieft nog heel even, tante 1. Thea. 0. Mr. Kans, Leo Beumer. Mr. Kans S. Els. Weet je hem wel dat het Jood precies 44 jaar geleden is dat ik geboren was? Op een kop al 44 jaar. En het was zo'n mooie dag. Krekt als Jood. En dan lag je een dik pak sneeuw. Dus hij wie alle dagen dwaande om de auto uit te rommen. Ja, uit te scheppen. Ja, voor het geval dat ik kom eens zo. Oeren water in. Ja, op natuurijs dan, hè? Overal crèmekes met suikerlarium ook en olieballen. En dus hij te met maar bij de kachel. Ja, en dus mijn jemmeke wil helemaal inrichten. Bij een bedje en een speeldwasje boven de commode. Net op letten, Leo. En het was zo verschrikkelijk koud, hè? De nacht dat ik kwam. Ik had die mem klappertosje en mijn huid maar vlok omdat het zo glad weer. Els. Net op letten, Leo. En we weer de crèmekliniek nog net in, of der wie ik al haast. Ze moesten de vrouw die het lijkt te bevallen weer veromlezen op haar eigen bed. Want ik moest zo graag. Ik moest zo verschrikkelijk graag. En ik was zo welkom. Ik was zo verschrikkelijk welkom. Door die jas uit, Leo. Dit is precies wat ze willen, door die jas uit.
is gewoon één grote schreeuw om aandacht. Hm? Weet je dat niet gedaan?